super gaaf dat wij bij Bikwik de regenboogvlag zojuist hebben gehesen. Daar zijn we ook trots op. Nou, het is belangrijk voor ons omdat wij een vereniging, we zijn een grote vereniging, zeker in Noordoost-Friesland. En wij willen voor ieder die graag wil voetballen en lid wil zijn van de club, dat we daar veilig voor zijn. En dat die bij ons kunnen voetballen zonder dat er gediscrimineerd wordt in welke vorm dan ook. Of het nou het geloof is of een kleurtje of je bent gay. Je moet allemaal welkom zijn bij ons en vandaar dat wij het heel belangrijk vinden en als bestuur ook heel erg ondersteunen. Dit is heel bijzonder, omdat ik ben hier binnen in Dokkum en dat juist een voetbalclub zinlid van de meeste zelfswijzen en iedereen is hier welkom. Dat is hartstikke belangrijk. Ja, voor mij, maar ook voor de spelers hier. De dames al jet, zij kennen echt zichzelf wijzen hier. En het is mooi dat het bestuur en de club zegt van wij staan achter hem en er is hier geen plak voor discriminatie en altijd gebeurt. Dan hier staan we voor. We staan gewoon voor gelijkwaardigheid en dat iedereen hier welkom is. En dat is prachtig. Ja, dat doet me goed. Het wie al heel goed hier, alleen nog dat die vlag er is, dat jouwt wel extra zekerheid. En het is wel extra mooi van de bist echt welkom en het is al goed. Dus dat is mooi. We willen ook uitstralen naar andere verenigingen dat we wel in 2020 leven. Het moet geen issue meer zijn. En dat is het soms wel, zeker in de sport. En we hopen dat dit voor andere verenigingen ook een aanzet is om dit ook te gaan ondersteunen. Het is gewoon goed om te weten dat je ervoor staat dat iedereen hier welkom is. En voor de Rijnborgen community is het gewoon belangrijk. Ja, die moeten vaak zeggen van ik ben worse dan hetero. Ik moet uit de kast komen. Die binnen vaak, zitten die, dat hiet net voor niks uit de kast komen. Ja, die moeten soms iets verborgen houden. En dat is nog steeds, hier in Friesland is dat soms wel eens het geval. En daarom het shinlitten en het jerlitten van wij bin. Van waar doe ik hoorst, het is oké, dat helpt. In het vertrouwen, in het goed voelen, in het ontwikkelen en in het meedoen, krijg zoals bij sport. Het is iets het is net een heel volle besprutsen onderwerp. In mijn omgeving is het wel heel goed, alleen er zijn altijd mensen die weten er net zo volle van. Of die hadden net met de meisjes, dus dat een club dit doet is gewoon heel mooi.